Op industrieterrein Gemelot in Geleen is de brandweer de loods aan het slopen waar vandaag brand uitbrak. Dat moet het blussen van de vuurzee makkelijker maken, maar er komt ook weer meer rook door vrij. Dus mensen die eronder zitten moeten hun ramen en deuren voorlopig nog wel dicht houden. Even voor vieren vanmiddag kwam officieel het bericht dat de brand onder controle is. Stations in de buurt gingen weer open en scholieren die de hele middag op school moesten blijven mochten weer naar buiten toe. Toch zijn mensen uit de buurt er nog niet gerust op. In de laatste tijd is het wel heel vaak raak. En je hoort natuurlijk ook de gevallen van de veel ziektes onder de mensen van 40, 50 jaar. Voornamelijk kanker. Waar komt het vandaan? Heeft het ermee te maken? Het gebeurt de laatste tijd wel vaker dat er van alles gebeurt hier. Maar ik ben blij dat er een beetje wind staat. Anders was het alleen maar erger, denk ik. TSM op economisch is een grote werkgever in de regio. Maar dat wil niet zeggen dus dat ze gewoon met de gezondheid van de mensen kunnen omspringen. Dat is niet aanvaardbaar.